Hej Ola, ik ben Suzy en mijn naam is Greta. Vi willen vandaag ham eten, jammer en korn in de bakbaan. So vi fangen an mit de eten in de jammer aufschauen, aufwaschen und auch waschen. En dan daar ik hier het hemd wegschneiden en wanneer die niet hem gaan, dan schoof ik zo heen met drukwas. En wanneer die dus alle twee geschnitten haben, dan dat in de ploet met de eten aanvangen, dan die met peper en zout bezorgen, dan de jammer erop en dat korn, en dan nog dat vlees erop, ieder hem en drukwas wordt allemaal gehaan. En dan doen we nog een klein beetje water onder en dan op een gaathouden en dan dat bakken.